Zeg Bert, vandaag in Groningen op de vismarkt. Dat is voor mij 1 minuut lopen en dat is voor mij een hele mooie thuiswedstrijd. Het kan niet beter. Wacht even, 1 minuut lopen. Sta je normaal gesproken niet op de vismarkt dan? Ik sta normaal gesproken elke dag, ook met marktdagen, maar ook als er geen markt is, sta ik hier. En een nieuw album, sinds vorige week in de winkel en het gaat perfect, gaat super. En ik ben er enorm trots op. Dat kan ik me voorstellen. Hoe is het album tot stand gekomen? Ik kwam Emiel tegen op een mega piratenfestival en van het een kwam het ander. En ik kan heel goed samenwerken, die samenwerking is gewoon fantastisch. We zouden eigenlijk, van oorsprong zouden we eerst 3 liedjes opnemen. Maar het ging zo leuk en zo goed. En er kwamen steeds leukere liedjes voorbij. Ik denk, oh, die wil ik ook wel en die wil ik ook wel. En zo kwam het album tot stand. Als het zo doorgaat, ja, dan sta ik straks minder op de markt. Maar ik blijf natuurlijk visboer, want dat is het mooiste wat er is. Ja, ik ben als kleine jongen geboren op de markt. En dat hoor je dan thuis. En er is niks mooier dan 's morgens vroeg op de markt en met de mensen omgaan. Mensen blij en vrolijk maken. Dat doe je niet alleen met zingen, maar ook op de markt. Is het nou zo dat mensen wel eens bij jou een visje komen halen, juist omdat ze weten dat je een zanger bent? Ja. Ik heb heel veel mensen, die komen ook uit het zuiden van het land. En die vragen, waar staat die zingende visboer? En dan willen ze vaak even op de foto, of ze kopen zelfs een cd'tje en een visje. Ja, dat is leuk. Hey, vandaag in Groningen, hoe ga jij Groningen op de kop zetten? Ja, we gaan er verschrikkelijk tegenaan. En we beginnen natuurlijk met de allergrootste hit, Zomersproetjes. En dan gaan we natuurlijk de Marktkramer doen, want ik ben ook op de markt geboren. En dan gaan we natuurlijk als laatste liedje de nieuwe single doen, zo kan je er van de meid.